Hey, wat zijn we aan het doen? Hè? Wat zijn we aan het doen? Dus hoor je van een andere af. Hey, dag u. Rookworst eten. Gaan we dat eten snel? Een hele tas vol met rookworst. Ah, dikke prima. Mooi hè? Wat je... Ja. Alle Dan gaan we van buiten. Oh, dommelblok. even buiten kijken. Kijk, zo. Kom Even, buiten. even naar de buren kijken. Dit is de opslag van alle shit en bier. Natuurlijk. Nou, dat is het uitzicht vanuit het raam. Dat is de Yeti bar. En daar is het zwembad, daar zijn we niet geweest. En daar allemaal mooie bergjes. En daarachter de piste. Dat staat natuurlijk allemaal stil daar.